Op mijn oude regenjas zaten wij daar in het gras over een luisterrijk huwelijk te dromen. Ik sloeg mijn arm onderheen, maar ze werd gelijk van steen uit pure angst dat er vader langs zou komen. De kikkers en hun kroost zagen hoe ik heb gebloosd en hoe mijn schat de benen heeft genomen. Ik dacht meteen, ik hang me op, maar ik had alweer een strop, want in de hele buurt bevonden zich geen bomen. Ik ging als een briesende leeuw tekeer, mijn moeder zei je eet niet meer, dat deed me deugd. Ik dronk limonade bij de vleet en pa sloeg me gade, zo dat heet. Hij dacht aan zijn jeugd. Ik haatte de mensen, ik vond ze zo foos, behalve die ene teer en broos. Ik had zo'n verdriet. Mijn liefde was echt en hecht, mijn trouw, maar zij was al een echte vrouw, want zij kwam niet. Op mijn oude regenjas zat ik eenzaam in het gras, triest te wachten op de hoofdrol uit mijn dromen. Maar ze liet me mooi alleen, mijn jonge hart werd zware steen, bij het idee dat zij een ander had genomen. De kikkers en hun kroost hadden ook geen tijd voor troost, ze waren zelf over de liefde aan het bomen. Verslagen aan de waterkant zag ik het stuk al in de krant, een knappe man uit liefde onder de tram gekomen. Een mensenleven is zo voorbij en toch ieder jaar in de maand mei dacht ik aan haar. Zag ik een aardige meid op straat, dan dacht ik het is net of zij daar gaat, maar het was nooit waar. Moest 30 jaar duren of langer misschien, dat ik haar nog een keertje zou zien. Het was wel wat laat. Aarzelend nam ik haar bij de hand en hebben we aan die waterkant samen gepraat. En net als de eerste keer nam ik mijn jas en lag hem neer. Maar wat ik toen zag had ik nooit durven dromen. Ze paste niet meer op mijn jas, het meest van haar zat in het gras. Ze was te veel in omvang toegenomen. Dacht niet meer aan een zoen en verlegen heb ik toen over koetjes, over kalfjes zitten bomen. Maar bij het afscheid riep als troost een dikke kikker tussen ze kroost: wees jij maar blij dat zij toen niet is teruggekomen.